Ja, de persconferentie zit op het punt van beginnen oer de zaak Vaatstra. We moeten nog even wachten, want Bouke Vaatstra, de heid van Marianne, die is onderwijs, die is er nog net. Die komt met zijn dochters hierheen en die wil bij deze persconferentie wezen. Nou, wat zullen hier aan ze verteld worden? Er wordt verteld wat de stand van zaken is in dit onderzoek. Een heel groot onderzoek. En de hoofdofficier, de politie en ook de burgemeester van Dantemedeel zullen daar van alles over vertellen. Wat misschien nog volle nieuwsgieriger is voor de mensen thuis is, komt er nou zo'n grootschalig verwantschapsonderzoek, DNA-verwantschapsonderzoek. Want dat zou betekenen dat er duizenden mensen, duizenden man in de regio van Vinkleerster, de West-Rijn, vregen worden om mee te doen onder het onderzoek. Een DNA-onderzoek, DNA vrijwillig afstaan, zodat het ministerie via de familie de dieren opsporen kan. Dat staat centraal bij deze persconferentie. Nou, we wachten nog eventjes op de mensen die hier achter de tafel komen. Dat binnen de haatofficier van Justitie Annette Bronsvoort. Dat is Nathalie Kramers van de politie en Arie Alberts van de gemeente Dantemedeel. Ze zullen liggen nog meestal al een trijktier onder het woord wezen. Het zijn lange verklaringen die ze van lezen zullen. Dus ja, iedereen is hier in spanning van wat er nou gebeuren zal. Er is een heel soort passen op alle kamers, een heel soort cameraploegen. Want iedereen verwacht het toch wel een beetje een trobraak in dit onderzoek. Na 13 jaar wacht het men nog heel tijd op de oplossing van deze moord in Vinkleerster. Ik heb ook wat rechercheurs, jongen, een soort politiemensen. En ja, iedereen is toch wel benijd van wat je nou uitkomen zal. En opvallend is wel dat na 13 jaar dit in een stroomversnelling kwam is. Omdat de wet er tast zit, zo'n 1 april met DNA van familie onderzocht worden. En 2, omdat de recherche er nu van uitgaat dat de dier uit de omkrieten van Vinkleerster en de West-Rijn komt. Nou, we wachten nog even op de persconferentie. Ja, correct dat Vaatstra binnen is, Bouke Vaatstra. Dus we kunnen beginnen. Dames en heren. Het is inmiddels 13 jaar geleden dat Marianne Vaatstra op afschuwelijke wijze is verkracht en omgebracht in een weiland bij Veenklooster. Iedereen wil dat deze moord wordt opgelost en dat we de dader vinden. Wij zijn ervan overtuigd dat we een kans hebben dat dankzij de medewerking van de plaatselijke bevolking de moordenaar van Marianne Vaatstra kan worden opgespoord. Uit de omgeving van de plaats waar Marianne Vaatstra in 1999 is gevonden, vragen wij binnenkort 8080 mannen om vrijwillig hun DNA af te staan. Het is voor het eerst in Nederland sinds de inwerkingtreding van de wet DNA-verwantschapsonderzoek van 1 april 2012 dat zo'n grote groep burgers wordt gevraagd hun medewerking te verlenen bij het oplossen van een misdrijf. Het college van procureurs-generaal heeft inmiddels toestemming gegeven voor het uitvoeren van een dergelijk grootschalig onderzoek. De rechtercommissaris in Leeuwarden heeft hiervoor machtiging verleend. We zetten nu de stap naar het grootschalig DNA-verwantschapsonderzoek, omdat het verwantschapsonderzoek in de DNA-databank veroordeelden niets heeft opgeleverd. Onmiddellijk na de inwerkingtreding van die wet op 1 april heeft het NFI, het Nederlands Forensisch Instituut, in opdracht van het OM onderzocht of in de DNA-databank DNA-profielen van veroordeelde personen aanwezig zijn die verwantschap vertonen met het DNA-profiel van de dader. Dit vergelijkend onderzoek heeft onvoldoende overeenkomsten opgeleverd om een tactisch politieonderzoek te kunnen starten. Die nieuwe wet DNA-verwantschapsonderzoek biedt ons nog een andere mogelijkheid, namelijk het grootschalig DNA-bevolkingsonderzoek. De voorbereidingen hiervoor zijn in volle gang. In totaal 8080 mannen ontvangen rond 15 september een persoonlijke uitnodiging om mee te werken aan dit grootschalig verwantschapsonderzoek. Dit is een unieke gebeurtenis, want het is voor het eerst dat burgers in Nederland op deze manier en op zo'n grote schaal kunnen meewerken aan het oplossen van een zeer ernstig misdrijf. En hun medewerking is van groot belang. De kans dat de dader van de moord op Marianne Vaatstra alsnog wordt gevonden
hangt voor een belangrijk deel af van de bereidheid van deze mannen om mee te werken aan dit grootschalig DNA-verwantschapsonderzoek. Zo'n onderzoek ligt alleen voor de hand als het sterke vermoeden bestaat dat de dader in een bepaalde geografische regio gezocht moet worden. En in het onderzoek naar de moord op Marianne Vaatstra is sinds 2007 door het 3D-onderzoeksteam van de politie uitvoerig en innovatief onderzoek verricht. Op basis van de resultaten van dit onderzoeksteam gaan we uit van het scenario dat de dader zeer waarschijnlijk een West-Europese man is die destijds in de regio woonde en mogelijk een bekende was van Marianne. Eerder zei ik dat 8080 mannen uitgenodigd zullen worden. Het gaat om de volgende doelgroep. Het gaat om mannen die op 1 mei 1999 de leeftijd van 16 tot en met 60 jaar hadden en destijds woonachtig waren in een gebied van globaal 5 kilometer rondom de plaats delict. Bij de afbakening van het gebied en de bepaling van de doelgroep is het de kunst een selectie te maken die kans op succes heeft, terwijl het aantal niet groter moet zijn dan strikt noodzakelijk. De gebiedsgrootte is gebaseerd op de conclusies uit het opgemaakte daderprofiel en ook is van belang dat de dader vermoedelijk op de fiets was. Ik toon u een afbeelding van het gebied waarin duidelijk wordt hoe de kring rondom Veenklooster zich aftekent. Zoals u ziet, in dit gebied vallen de volgende dorpen: Buitenpost, Twijzelderheide, Twijzel, Zwaagwesteinde, Kollem, Kollemerzwaag, Oudwoude, Zwagerbos, Westergeest, Triemen, Veenklooster en Augstbuurt. De belangrijkste en dichtstbijzijnde kernen vallen binnen deze cirkel van 5 kilometer. Welk type DNA zal worden uitgevoerd? Daar zal ik u iets over vertellen. Het verwantschapsonderzoek dat zal worden uitgevoerd is een zogenaamd Y-chromosomaal onderzoek. Dit Y-chromosomale verwantschapsonderzoek is een ingewikkeld technisch proces. Ik probeer het kort uit te leggen. Eerst wordt gekeken naar dat deel van het DNA dat alleen bij mannen voorkomt en niet bij vrouwen. Van dit DNA wordt een zogenaamd Y-chromosomaal profiel gemaakt. De Y-chromosomale DNA-profielen van de deelnemende mannen worden door het NFI vergeleken met het Y-chromosomale profiel van de dader. En het kenmerk van het Y-chromosomale DNA is dat het onveranderd van vader op zoon wordt overgedragen. En dat betekent dat alleen mannen die hetzelfde Y-chromosomale DNA-profiel hebben als dat van de dader, een verwant van de dader kunnen zijn. U kunt dit zien op de afbeelding die hierachter wordt getoond, waarbij de cirkels die in blauw zijn, de mannen zijn en waarbij wordt aangegeven hoe in de verschillende generaties het DNA in de mannelijke lijn wordt overgedragen. Van die mannen, dat zijn dus de mannen met hetzelfde profiel als dat van de dader, wordt vervolgens ook een autosomaal DNA-profiel gemaakt. Dat DNA-profiel heeft betrekking op het hele DNA. Hiermee kunnen de DNA-deskundigen nog nauwkeuriger zien of deze mannen verwanten van de dader kunnen zijn. Als uit het DNA-onderzoek blijkt dat een man een verwant van de dader kan zijn, geeft dat de politie belangrijke aanknopingspunten voor verder onderzoek. Dan kan de politie vervolgens een stamboom en een tactisch onderzoek uitvoeren om uiteindelijk zo bij de dader te komen. Het verwerken van DNA-gegevens mag alleen onder zeer stringente voorwaarden plaatsvinden. Medewerking aan het DNA-verwantschapsonderzoek is vrijwillig. Iedereen die meedoet, wordt gevraagd schriftelijk toestemming te geven. Wij wijzen mensen op het feit dat zij door mee te doen een familielid kunnen belasten. Het afgestaande DNA-materiaal mag uitsluitend op verwantschap worden vergeleken met het DNA-profiel van de dader van de moord en niet met andere DNA-sporen uit andere onderzoeken.
Ook is het zo dat informatie over bijvoorbeeld erfelijke aandoeningen niet uit het DNA-profiel te halen is. Na afloop van het verwantschapsonderzoek worden het DNA-materiaal en de vervaardigde profielen vernietigd. Ik geef nu graag het woord aan de korpschef en zij zal ingaan op de werkwijze, onder andere rond de afname. Dank u wel. Eerst blik ik graag even terug op de laatste uitkomsten van ons onderzoek, zoals die recent ook in het tv-programma van Peter R. de Vries zijn gepresenteerd. Uit ons technisch sporenonderzoek is de aansteker die in de tas van Marianne is gevonden mede bepalend geworden voor de hypothese dat de verdachte een bekende van Marianne uit de buurt is. En de tips die we vervolgens van burgers hebben gekregen over die aansteker hebben onze aanname ondersteund. Andere belangrijke factoren zijn de sporen van het gebruik van een fiets door de dader en het rustige sporenbeeld op de plaats delict. Alle onderzoeksgegevens hebben we laten beoordelen door een externe deskundige die wetenschappelijk onderbouwd tot de conclusie is gekomen dat het meest aannemelijke scenario is om te zoeken naar een verdachte die toen woonde binnen een kring van 5 kilometer rondom de plaats delict. En daarop is de doelgroep die nu wordt uitgenodigd om mee te werken gebaseerd. Steeds vaker helpen burgers de politie bij het oplossen van misdrijven. En we zijn ervan overtuigd dat we nu een kans hebben dat dankzij de medewerking van de plaatselijke bevolking de moordenaar van Marianne Vaatstra kan worden opgespoord. Maar het is voor de mannen die straks een uitnodiging in de bus vinden een nieuw fenomeen. Niet eerder in Nederland heeft een man vrijwillig DNA afgestaan waarmee in de mannelijke lijn van de familie wordt gezocht naar de dader. Het is uniek, het is nieuw en we realiseren ons, het is ingrijpend voor alle betrokkenen. Het is dan ook belangrijk dat de deelnemers zich goed kunnen voorbereiden en zich kunnen inlezen in wat er van hen gevraagd wordt. Ze krijgen bij de uitnodigingsbrief dan ook een folder die speciaal voor dit onderzoek is ontwikkeld. Daarin kunnen zij lezen wat het onderzoek inhoudt en hoe het in zijn werk gaat. En ook hebben we een telefoonnummer ingesteld waar mannen naartoe kunnen bellen als ze nog vragen hebben. En hoe gaat dan zo'n DNA-afname in zijn werk? Met behulp van een wattenstaafje wordt slijm aan de binnenkant van de mond van de betrokkenen weggenomen. Dat doet geen pijn. En de mensen die het DNA afnemen zijn mensen van de politie die hiervoor speciaal zijn opgeleid. Het wangslijm wordt vervolgens anoniem gecodeerd naar het NFI gestuurd. En zoals gezegd, persoonsgegevens worden daarbij niet bekendgemaakt. U zult begrijpen, het verwantschapsonderzoek van zo'n omvang is zeer tijdrovend. Zowel voor het NFI als voor ons als politie. En voor het totale onderzoek wordt dan ook zeker een half jaar uitgetrokken. Afgelopen dinsdag hebben we hier in Drachten voor het eerst geoefend. Een groot aantal mensen heeft vrijwillig bij wijze van proef hun DNA afgestaan. En dit alles in aanloop naar 29 september, de start van de grootschalige DNA-afname in het onderzoek naar de moord op Marianne Vaatstra. We hebben van deze oefening ook beeldmateriaal beschikbaar en desgewenst kunt u die na afloop ontvangen. Zoals gezegd, op zaterdag 29 september start de DNA-afname. En voor de afname hebben we een periode van 2 weken ingepland. Wij doen er alles aan om iedereen in de gelegenheid te stellen om naar een van de afnameplaatsen te komen. Het zijn 7 afnamelocaties binnen het gebied en 4 extra afnamelocaties daarbuiten, bijvoorbeeld voor de mensen die sindsdien zijn verhuisd. Met ruime openingstijden, ook in het weekend, proberen wij om het voor de genodigden zo toegankelijk mogelijk te maken. Want zoals de hoofdofficier ook al zei, het is van groot belang dat zoveel mogelijk mannen kunnen meewerken aan dit onderzoek. En ik denk dat burgemeester Alberts kan beamen hoe belangrijk het is voor iedereen dat deze zaak wordt opgelost. Dank u wel, mevrouw Kramers. Dat kan ik zeer zeker beamen, geacht aanwezigen. Misschien even voor de duidelijkheid waarom ik hier zit. Vanaf het begin dat deze zaak speelde, is afgesproken tussen de gemeenten dat de gemeente Dantemediel het aanspreekpunt is voor de externe communicatie. Dus ik spreek dan ook mede namens de gemeente Kolommeland en Afkaspelen.
En dan uiteraard ook mijn collega's, de heren Adema en Wildker. Als een jonge tiener wordt vermoord, is dat een zeer ingrijpende gebeurtenis. We weten op welke afschuwelijke wijze dat jonge meisje, Marianne, in de bloei van haar leven is omgebracht. Dat raakt de mensen nog steeds, ook na al deze jaren. Dat is nogmaals heel duidelijk geworden in ontmoetingen met inwoners die in juli hebben plaatsgevonden in alle 3 de gemeenten. Politie en justitie hebben deze gesprekken gevoerd ter voorbereiding van dit DNA-onderzoek wat nu gaat plaatsvinden. Samen met de teamleider van het onderzoek en het OM is bijvoorbeeld openlijk gesproken over de impact die een dergelijk onderzoek kan hebben op je privéleven. Het kan zijn dat door jouw deelname uiteindelijk een achterneef of een ander mannelijk familielid wordt opgespoord als dader. Het kan natuurlijk ook andersom, dat door mee te doen aan het onderzoek blijkt dat jouw DNA en dus ook in de mannelijke lijn helemaal niet aansluit bij het daderprofiel. En laten we zeggen, jouw familie dus helemaal geen verdachte heeft. Het zijn dilemma's waar mensen bij stilstaan en ik kan me voorstellen ook mee worstelen. Maar ze zullen daar zelf een antwoord op moeten geven. Wat ook naar voren kwam in de gesprekken, en vanuit mijn eigen waarneming kan ik dat bevestigen, is dat men ook vindt dat we dit wel moeten willen. Men vindt dat als de dader gevonden wordt, er ook antwoord is op dat laatste stuk van de vragen die nog open zijn over het hoe en het waarom. Het boek van de moordzaak kan dan dicht en de rechtszaak hopelijk afgerond. Het boek van de gemeenschap die met elkaar verder moet, met de antwoorden en de uitkomst van het onderzoek, wordt vervolgd met nieuwe hoofdstukken. Het is een indringende vraag die ruim 8000 mannen en hun gezinnen wordt gesteld. De familie Vaatstra rekent op een positief antwoord van deze mannen. Zodat aan hen recht wordt gedaan en de familie ook hopelijk te weten komt wie hun Marianne heeft omgebracht. Aanwezigen, het onderzoek zal ook ongetwijfeld veel vragen oproepen bij de mannen die de uitnodiging ontvangen. En daarom worden er ook inloopavonden georganiseerd in de 3 gemeenten. De locaties en de tijdstippen zullen nog bekendgemaakt worden. Maar dit zal uiteraard zijn voordat de afname daadwerkelijk begint. En er zullen deskundige politiemensen zijn die die vragen kunnen beantwoorden. En ieder die vragen heeft of van gedachten wil wisselen, die is dan welkom. Dat kan ook in 1-op-1 gesprekken. Ik hoop van harte, afrondend, dat de mannen die een uitnodiging krijgen om mee te werken aan het oplossen van de moord op Marianne Vaatstra, ja zullen zeggen. Laten we met elkaar deze laatste kans benutten om de dader te vinden. En dat kan alleen met uw hulp, mannen. Dank u wel. Dit zijn mooie woorden en ook belangrijke woorden, meneer de burgemeester. Want dit grootschalig verwantschapsonderzoek is het laatste opsporingsmiddel dat kan leiden tot het vinden van de dader van de moord op Marianne Vaatstra. En wij zien het nu als een kans om duidelijkheid te krijgen over wat er in die nacht van 1 mei 1999 is gebeurd. En die kans, die willen wij en moeten we samen met de Friese bevolking benutten. Ik dank u voor uw aandacht. Dat wie dus de passenconferentie, er werden al vragen gesteld terug de mensen van de passen. Het duidelijk is, op 29 september begint een grootschalig verwantschapsonderzoek in de omkringen van de Westerrijn en Vinkleerster onder 8080 man. 29 september begint het onderzoek.